Nu in beweging. Ja. En u ziet het, dames en heren, het is in het begin even op gang komen. Maar wanneer hij op gang is, gaat dat heel gemakkelijk. Nogmaals, u ziet de kruiwagen. Dit wordt vervoerd naar de andere kant van het dorp. Voor mensen met een houtkachel gaat u naar de andere kant na 4 uur. En u heeft voor het spotprijsje hout voor uw houtkachel. U ziet het, een hele fiets om het leven. Heel rustig, heel bedaard. En de trommel van 5 ton, beste dames en heren. 5 ton, jawel, wordt met een gemak in beweging gezet. En uw alles toe. U heeft het gezegd, Leon en ik hebben het gedaan. Nou, als wij het kunnen, kan iedereen het. Ja, dames en heren, wij moeten ze even aanmoedigen. Energie! Energie! Hey, energie! Kom maar, energie! Voor het storen. En wat goed, maak er even een sprint van. Kom op, heren. Ik wil u even zien trappen. Het is goed voor de lijn. En het is een hele lekkere energie. Het is gezond voor u. Het houdt ons geschikt, mensen. Wat hebben wij hier weer toch een fijne, hele mooie reuzendag. Een reuzendag met 2 reuzen op de fiets. En het gaat als slipjagen, dat net aan, man.